Doch eine Mann vorige Woche. Ja, man will buchen in andere Grußen geworden. Man will in der Schumme. Und dann bitte angefallen. Hat sich einfach gegett. Weiß doch, bin ich auf dem Tut jetzt. Der Tag angefallen, der wohle Mensch. Und er wollte jetzt in Auto oder zum Schule mal alles auf das weiß. Er angefallen. En is er gewesen, getrouwd te zien, en getrouwd te gaan voor help, waarop, het was kost, maar alles maar wel wat, anyways. So ik heb jetzt toch zimmer, de doorgevoerd door Kirsior, of getroffen met hem, maar hij en is heer, en het zat toch simch, maar zit al zo, Yad Hashem, zit al zo, Yad Hashem, en vregen woesen. Het zat me dat, misschien gaan ze naar, dat verdient op $1, dat je toch gemaakt geld, het gehad, ik hoef 2 dieren. 2 apartments. En schön, das ist geil. Man nimmt die bedingt zelfs voor tenants en man neemt het op de mortgage. Man legt op dan payment, dus zoals dat is lijn, man zult hem rent, man neemt het zult in de maskante, de mortgage. Toen zijn er dit gaan zoeken, ik weet bij gemeente begint te zullen, dat is nog verstaande massa. Het was het geest gemaakt als beide tenants op naar huis gemoft. Beide, ja, beide hebben naar huis gemoft. In mijn geval haben wir Mamschiat, das ist geschehen, das muss Zeit, da Woche 2 noch denn. Es ist was mehr moeilijk gezogen, weil du geht door een Zeit, wie lange gaat treffen a frische tenant. Door een Zeit. Ga je treffen, dat we ook geen geld van een broker. De broker is me gebrengt om kunnen, en toch ik mijn de eerste gooit, dus rent erin, ik zo. Dat is zo'n mortgage. En du dacht me, ja, hij raamswing aan mij, maar ik dacht, ik ben fix nog. Ik ben fix, hier is altijd dieren gewend. Ik ben fixen, nog $20,000, oberste dieren, interste dieren. En dan bij kunsten is, mag ik nog dazu, ik ga het nog erop zetten, maar dan ga je, ja, we kunnen nog doen. Ik ga je eindig om naar tenant, als je langs ons leven, ga je het wel broken, wat is hier door? Heeft het me geholpen, ze zijn maar aangekomen, het is een playgroup, en een playgroup, en een kindergarten, en een extra ingericht, kan broken, en het pinge heet, is leidig. Is de maandag als je wat kan toek, zijn ze leidig kan een toek. Ik befixen dat vergis niet, kan me spoken was me op eraan, zal me vinden, ik dan zijn. Als een heerlijke painting is gekreept, zo is playgroup, zo geht. En dat zo'n geht, dat zo'n op een plaats, en is dat playgroup, en dat is maar kindergarten, gelijk. Beide, auf der Gunisch darf der Anleihen Geld, beide gehen unabroken, beide, gezegd, de Busch laat me glieden, de Busch laat recht zijn, maar gaan dus wieder ein Tag gedacht, zich danken wegen Geld. Maar het hat es das sommige vergeten. Anders maar gesehen, begrijs wie der Mensch, het geschenk voor zich allein, de Mensch zoekt, ik ben allein van de wereld, ik ben reingevallen, dat zinnig. En ik weet het aan doen, aber gesehen reist hebben ze met meer. Dat is ze die gaan, of dat je aan gaat zijn, hoe lang het dan goed is, moet het zijn. En wenn, wie, woes. Maar dat is een betaam, dat de mama bij een kant is om schweer te zijn met dat de mama. Dat is niet zo verstandig van een keer, je treft zich zijn moeken. Wel, wie het is aan Shabbos, wel, een keer is dat goed is, eruit gerim, zo gaat het samen tegen nein, om je de kinderen gasten gaan. Zo gaat het samen tegen een betaam. Ga gezien zijn wij toe, ga gezien over. Die Masse mit der Geld, das ist nicht die $1,000. Ich habe das, was du putt. Der Herrgisch, der Muschel hat mich gesehen gehabt, das muss selber zu sein, ich soll nicht schuben kann danken. Der Herrgisch, das geht für einen Mensch, an mir, es ist bei jedes in der Schumme. Geht es die größte Sippe, was ich sage.